Hello YouTube, this is my chapter 2 of my Cars collection. Monster Truck McQueen door mijn papa gemaakt. Heel cool, zelf gemaakt heb ik al gezegd. Kijk. Hier is Dr. Feelbad Cars toen gekocht. Ito-san van Cartoon Tokyo Taco. Taco helpt hem naar Tokyo terug. Ito-san. Dit is van Monster Truck Taco. Cartoon The Tormentor. Oké, ik zoek wat andere auto's. Ramon. Lightning McQueen met white walls. Zelf gemaakt. Kijk, ik heb het afgetrokken. Dan hebben we hier RPM. En hebben we Nitro 8. 2 racers. Hier de Octane Howler, Semi, de Howler. Dan moet ik er nog. Bucketless, Gold Changer, Rats, Marcus Pigeon, Sully, Dr. Meter with Leakless, Dojimbo. De laatste kaarten van mijn collectie. Carla Veloso. Bye. Dit was mijn Cars 2 collectie.